Lazzaro Felice is een Italiaans-Zwitsers-Frans-Duitse film uit 2018, geschreven en geregisseerd door Alice Rohrwacher. De film gaat over een Italiaanse boer en zijn familie die behoorlijk worden uitgebuit. Gli esseri umani sono come bestie animali. My baby gonna stay last night. Died in the bed and turned out the light. Op zaterdag 26 oktober is het weer tijd voor het jaarlijkse Hoeve Blues Festival in de Witte Hoeve in Venray. We hebben dit jaar een programma met als afsluiter Bintangs, want die band bestaat al langer dan 60 jaar. En daarvoor hebben we de Thomas Toussaint Band. Die hebben we uitgenodigd omdat het een bluesband is die een Blues Award gewonnen heeft. En daarvoor hebben we altijd de regionale band waar we mee openen. En dat zijn Three Amigos en die komen uit Lottem. En dat is Outlaw Country Rock. Zeg maar Johnny Cash in de hoogste versnelling. Dat is het programma in ieder geval. Is het moeilijk om zo'n programma samen te stellen? Soms wel, want je wilt natuurlijk altijd een programma maken waar zoveel mogelijk mensen zin in hebben. En probeer ik toch zo te programmeren dat het behalve de zeg maar geëikte blues is. De diehards in de blues die willen wel altijd hun bluesmuziek. Maar nu dat uitstapje met die outlaw country rock. En de Bintangs natuurlijk is gewoon rhythm and blues. Vroeger noemen ze niet voor niks de Bintangs de Nederlandse Rolling Stones. Dus dat was weer net wat anders. How's your heartbeat? Tell me is your heartbeat faster than mine? Op zaterdag 26 oktober verwelkomt Wim Baltussen twee grootheden uit de Belgische muziekscene in zijn muzikale huiskamer. Guy Verlinde en Niels de Kaster zorgen dan voor een avond vol blues. Treat me right, woman. Oh, you know I'm longing for that day. Oh, we can get through any weather. All we find, I wanna get through any weather. All we find on our way, but you got to treat your man good. But first, you got to learn, as a man, to treat your woman like a princess. Oh! Treat me good, baby, now. Hey! Topstukken van een van de succesvolste Nederlandse choreografen in één voorstelling. Holland en Le Chat Noir van Ed Wubbe. Holland gaat terug naar de Gouden Eeuw, naar de kiem van de Hollandse identiteit. Le Chat Noir is onmiskenbaar een creatie van Ed Wubbe. Theatraal, vol energie en emotie. Op vrijdag 25 oktober wordt om 4 uur het boek Venray tussen Peel en Maas, de stad, gepresenteerd. Fotograaf en uitgever van het boek Frans Jansen nodigt iedereen van harte uit om hierbij aanwezig te zijn. Het boek is vanaf eind oktober bij onder andere de VVV, de bibliotheek en Rooiboek te koop. Op zondag 27 oktober vindt er in de Smelenhof een uitwisselingsconcert plaats tussen opleidingsconcert No Limit en jeugdorkest Joe uit IJsselstein. Dit concert zal een lunchconcertje zijn en zal plaatsvinden tussen 11 en 1 uur. Danshuis Venray komt met iets nieuws. Musical Kids Venray, musical lessen voor kids. De lessen starten op zaterdag 26 oktober en zullen dan iedere week plaatsvinden in de studio's van Danshuis Venray. Lijkt het jou nou superleuk om ook mee te doen? Geef je dan snel op via de website danshuisvenray.nl of vraag een gratis proefles aan. 1, 2, 3, 4. Ik heb geen zin in een Noor of een Fin. Een Rus of Zweed klikt met mij evenmin. Jij zegt goede dingen, ik zeg goede
Op zondag 3 november komt de Venrayse Annemieke Ruijten voor de tweede keer naar de Schouwburg Venray met haar voorstelling Oevers. De uitvoering is haar eerste solo zangprogramma. Ruijten is vooral bekend van theaterproducties The Sound of Music en Opvliegers, maar ook natuurlijk van tv-series als Sam Sam en Kinderen geen bezwaar. Eindeloze dag in mei. BOZM staat voor Band op zondagmiddag en belooft een gezellige middag in wijkcentrum Het Stekske, waar iedere keer een andere band komt optreden. Op de website kunt u zien welke band u muzikaal zal gaan verrassen. Popronde is het rondreizende muziekfestival van Nederland. Op zondag 3 november zal het festival de cafés, podia, galeries en zalen in Venray weer overnemen en omtoveren tot een omvangrijk en gratis toegankelijk festivalterrein. Ook bij proeflokaal Goesting staan er weer een aantal aanstormende talenten op het podium en zal om 3 uur Simon Keats als eerste optreden.